Nou, Piepschuim. Piepschuim, wat een naam. Wat gaan we daarmee beleven? Een paar jaar geleden kreeg ik deze groep, een muzikale cabaretgroep, aangeprezen door een impresariaat en zei, die moet je zeker nemen. Maar ik had er nog nooit van gehoord en ook nog nooit gezien. Toevallig ging ik in datzelfde jaar naar Oerol en ik kwam uit bij de groep Piepschuim. 3 zeer muzikale jongens, 2 spelen gitaar, eentje vertelt zijn verhaal, de andere speelt op sopraansax, klarinet, drums, doet allerlei grappige dingen. En wat is de essentie van deze groep? Zij maken muzikaal cabaret, stellen onderwerpen aan de kaak en het gebeurt op zo'n leuke humoristische manier. Ze betrekken ook de zaal erbij, ja, dat ik dat graag als tip meegeef. Ga kijken!